Wat heb die nou weer? Dat zijn de kerels uit het park. Move it, Johnny. Ze komen eens achteraan, Johnny. Hey, watch out! Volgens mij zijn wij niet helemaal duidelijk geweest in dat park. Ik wil niet weer vechten, hoor. Oh nee, jij moet nog werken. Ze schieten. Shoot the fucking ass! Hé, gooi je niet alles vreten weg? And one, and two. Now we're going to exercise leg muscles. Oh, yeah. Now you know we going to jail. What you gonna say for yourself now, huh? I stopped, didn't I? Get him. Yeah. Typische Wall Street crash. Wat heb ik nou weer gedaan?